Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra opent met een opmerkelijk bericht over de voormalige eigenaar van Truckipang La Fogata aan de Caraccasbaaiweg. De afgelopen periode heeft de man een juridische strijd uitgevochten met de overheid. En uiteindelijk heeft de rechter bepaald dat de man de Truckipang moet ontmantelen. In plaats daarvan heeft hij de zaak verkocht aan een echtpaar zonder iets te zeggen over de rechterlijke uitspraak. Nu is La Fogata aan de Caraccasbaaiweg gesloten en wordt de man verdacht van oplichting. Beoogd parlementariër Shaheen El Hagen heeft een kort geding ingediend tegen alle volksvertegenwoordigers. Met het kort geding wil hij afdwingen dat hij kan worden beëdigd in het parlement namens de PAR. De afgelopen week kwamen bij 2 vergaderingen onvoldoende parlementsleden opdagen, waardoor de beëdiging niet door kon gaan. Hij wil nu via de rechter afdwingen dat iedereen aanwezig is bij een komende vergadering, zodat hij zijn zetel kan innemen. Volgens statenvoorzitter Lucille George Wout denken sommige parlementariërs dat er momenteel geen statenzetel vakant is en daardoor geen nieuwe parlementariër kan worden beëdigd. Maar dat is volgens haar niet waar. Volgens haar heerst er een misverstand bij verschillende politieke partijen. Ze heeft een brief geschreven aan de statenvoorzitter Anna Maria Pauletta. Daarin beschrijft de gouverneur de recente gang van zaken en volgens haar is er niets dat een beëdiging van Shaheen El Hagen als nieuwe parlementariër in de weg staat. Statenvoorzitter Anna Maria Pauletta heeft gisteren geprobeerd met de verschillende leiders van de oppositiepartijen te spreken, maar niemand is opkomen dagen. Volgens Pauletta is er de afgelopen tijd veel gezegd in de pers, maar zou het beter zijn als de oppositieleden naar het parlement komen om daar te discussiëren over de problemen die er in hun ogen zijn. De 30-jarige Shalomi Plantijn heeft gisteren in de rechtbank ontkend dat hij vorig jaar een Nederlandse stagiaire heeft ontvoerd, betast en in het water heeft gegooid. Volgens hem zat ze wel in zijn auto, maar heeft hij haar vrijgelaten bij de rotonde van Zeegu. Plantijn heeft tegen de politie in eerste instantie wel toegegeven dat hij al deze zaken gedaan heeft, maar nu bij de rechtbank ontkent hij dat dus. Op 16 oktober wordt de zaak inhoudelijk behandeld. Een 27-jarige man is gisteren op Curaçao veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf wegens misbruik van de 9-jarige dochter van zijn partner. Die vrouw trof de man eind vorig jaar midden in de nacht aan op het bed van de dochter met zijn onderbroek op zijn knieën. Volgens het meisje had de man haar verkracht toen ze in haar bed lag. De man zelf zegt dat hij dronken was en kan zich niets meer herinneren. Van de 36 maanden die de man opgelegd heeft gekregen zijn 8 maanden voorwaardelijk. Het aantal actieve besmettingen op Sint Maarten is opgelopen tot 47. Dat heeft de regering gisteren bekendgemaakt. Het Franse gedeelte van het eiland, Saint-Martin, sluit als gevolg hiervan de grens met Sint Maarten. Tegelijkertijd heeft Sint Maarten aangekondigd dat vanaf 1 augustus er Amerikaanse toeristen worden toegelaten op het eiland. Het gaat in eerste instantie om zo'n 10 vluchten per week. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.